Hallo, vandaag gaan we eens proberen een pastelkrijt tekeningetje te maken. We doen dat aan de hand van bloemen. Ik neem hier nu bloemen uit mijn tuin. Ja, dat is iets wat eigenlijk niet mag. En mijn lief kindje die bij ons thuis woont, die weet ook dat dat niet mag. Maar voor één keer mag het wel. Dus ik knip hier een mooi roosje van de stokroos af. Ik vind die toch wel mooi. En ook een mooie zonnebloem. Ziezo. Voilà, ik vind die wel mooi. Kijk, en dan leg ik hier deze twee mooie bloempjes. En dan ga ik met pastelkrijtjes dat tekenen. Nu, ik heb pastelkrijtjes van een zeer goedkope winkel. Hè. Nu, om te proberen is dat goed. En ook om met kinderen te doen is dat wel heel goed. Heel goed, het materiaal is voldoende, het is betaalbaar. Kijk, en het leuke daaraan is dat je met pastelkrijtjes kan je... kunnen de kleuren in elkaar overgaan. Wanneer ik nu bijvoorbeeld deze stokroos hier het eerst ga kleuren, dan kan ik beslissen om ja, nogal een grote ronde te maken. En ik ga daar een bepaald patroontje in stoppen. Dat zou kunnen op deze manier. Nu, je merkt meteen, ik teken hierop niet zo'n ideaal tekenpapier. Eigenlijk ben je beter met een soort van tekenpapier dat toch wel wat meer absorbeert, zal ik zeggen. En aangezien deze filmpjes altijd kort moeten, probeer ik het wat sneller te doen. Kijk, met dat patroontje doe ik het zo wat. Voilà, dan heb ik al, ik weet niet of je het goed kan zien zo, heb ik al zoiets, een bloempje. Heeft er al best wel wat van weg. Hè? En dan mijn gele zonnebloem, kies ik hier mijn geel pastelkrijtje. Ik denk bijvoorbeeld aan de zonnebloem van Van Gogh. En, maar ja, in het midden heb ik hier zoiets bruin, wat bruinachtig, zo ik neem dit krijtje. En hier heb ik de kern dus, ja. De kern van mijn zonnebloem. Oké, merk dat het heel veel krijtstof zo. Kan je eens afblazen. Ook handig is altijd wel een doekje bij te hebben om je handen af te wrijven. Ik doe het nu zo. Gele stipjes daarin. Ja. En dan ook nog gele bloemblaadjes à volonté. Hè. Op die manier krijgt mijn zonnebloem vorm. Oh, ging mijn blad eventjes. Voilà, ik probeer een beetje race tegen de klok te doen, zodanig dat dit filmpje niet te lang duurt. Hè? Inkleuren kan je meteen doen met het pastelkrijtje. Zo. Nu, het leuke eraan is, vind ik zelf, dat, en daar gaat het pastelkrijtstof, dat de twee pastelkrijten kleuren, tekeningen in elkaar kan je die laten overgaan. Je kan bijvoorbeeld kiezen om een groene achtergrond, weet ik veel, zoals een blaadje van de zonnebloem te gebruiken. Hè. Dan kan ik hier bijvoorbeeld, ja, een beetje fantasie, blaadjes daar doorheen laten gaan. Zo. Ja. Bijvoorbeeld op deze manier, ja. Ik doe maar wat, hè. Zo. En dan kan je eigenlijk met je vinger, zie je dat wat gaan openwrijven. Dat maakt het wel wat plezant. En dan kan je die kleuren als het ware een beetje in elkaar laten overgaan. Dat is te veel van stof. Kan ik hier helemaal openwrijven. Ik ben niet meteen mijn blaadjes heel erg geslaagd. Dus zou ik ervoor kunnen kiezen om meteen de hele achtergrond groen te maken. Zoiets bijvoorbeeld. Ja. Nu heb je geen schrik voor kleren. Het is uiteindelijk maar krijt, pastelkrijt. Je merkt ook, dit krijt is helemaal niet vettig. Het wrijft goed open. Wat leuk hier eigenlijk, die roos, die stokroosachtig, dat zo'n beetje die kleur daarin vervaagt. Hè. Ik ga met een ander vingertje heel zachtjes het midden ook wel open wrijven. Dat het wit eigenlijk helemaal erin weggaat. Dan ga ik bijvoorbeeld met mijn zonnebloem dan zo gaan openwrijven. In vegen. Niet in ronde wegen, maar in vegen. Zodanig dat je dus die bloemblaadjes
benaderd. Zo. En misschien wil ik hier nog wel een ander tintje groen daaraan toevoegen. Zo. Je snapt, ook dit hier in dit demo-videootje moet het allemaal snel gaan. Zo. En de cameraman mag nu op stop drukken. Dankjewel. Druk maar op het zwarte knopje.